Moet je straks nog slagroom kloppen? Ja. Lig je op schema? Ja, gaat best wel goed. Ja. Vertel, wat wordt het stappenplan voor vandaag? Ik ben nu met mijn karamelsaus bezig en mijn taart staat al in de oven. Dus, en dan is het even afwachten hoe mijn karamelsaus gaat worden. Als dat niet goed is, is het gewoon volledig mislukt? Ja, dan is het niet lekker. Dan is het minder lekker. We beginnen deze dag met een thuisbakwedstrijd. Die staat dit jaar in het teken van Zeeland bakt taart met een Zeeuws tintje. We hebben 21 inzendingen gehad en daarvan zijn er vorige week 10 finalisten geselecteerd. Die zijn hier nu heel druk aan het werk om de felbegeerde hoofdprijs te winnen. En zij zijn hier bezig tot 12 uur en dan hebben we de prijsuitreiking. Het gaat vrij goed. Je ziet wel verschil bij de kandidaten. De ene heeft alles heel goed voor elkaar en werkt heel netjes en schoon. Waar we ook op moeten letten onder andere. En de andere is iets meer chaotisch. En dat is wel leuk om te zien, zeg maar, de verschillen. De bolen worden vanmiddag gebakken tijdens de opening van onze Zeeuwse Bolensdag. Daar kunnen alle mensen die zich daarvoor hebben aangemeld, kunnen zelf hun bolen hier bakken. En we hebben aan het einde van de dag de uitreiking van de Zeeuwse Bolens trofee. En dat is de jaarlijkse wedstrijd voor de Zeeuwse ambachtelijke bakkers, die al jaren strijden om de beste Zeeuwse bolens. We weten niet of die uit is. Ik heb een boliscake en als vulling een stroopwafelcremevulling met een kick van stroopwafellikeur. Oh, dat klinkt niet verkeerd. Het klinkt yummy, hè? Maar dat is het ook wel. Ze mochten dingen voorbereiden, maar hoe meer je hier natuurlijk laat zien wat je kan, hoe meer waardering daarvan van krijgt. En zometeen natuurlijk hoe de uiteindelijke taart eruit komt te zien. En dan misschien wel even het belangrijkste ding, of vaak wel het belangrijkste. Hoe smaakt het? Dan gaan we even naar de jury. Hoe smaakt het? Ja, dat is heel fluffy. Heel fluffy, heel mooi. Ja, hele mooie lichte botercrème. Dat is geen traditionele. Ja, maar geen dan die ze hier gebruiken met custard. Geen custard en dingen. Nee, veel luchtiger. En hoe gaat die? Op momenten even niet zo goed. O jee, vertel, wat is er aan de hand? Nou, hij is nog een beetje zacht, maar ik moest hem er nu uithalen. Ja. Alleen hij is niet helemaal zoals ik wil, dus ik moet er nog even wat aan knutselen. De smaak zal vast goed zijn, ja, kleine troost. Dat denk ik ook wel. Het zenuwen hoog, het zweet hoog. Dat is ook belangrijk, hè? Dus ik schrijf op steen. Oh ja, is dat daar? Het scheelde bijna niets, maar Kees geeft de meeste punten. Het was maar één punt verschil met Judith, maar oké. Er zat heel veel spijs door het deeg heen, waardoor het heel bros wordt, heel krokant, wat heel lekker is bij een appeltaart. Maar ook de volle spijssmaak die eraan zit. Er zat een heel mooi frisje zat erin, een beetje een soort citroenzuurtje had hij erin gedaan. En appels waren nog heel vol van smaak, net niet papperig, precies goed eigenlijk dat er nog een klein beetje bite in zit en dat is heel knap. Ik weet nog niet.